Nou moet ik zeggen, het zijn net mensen, hè? Want cavia's zijn ruim 95% hetzelfde DNA als een mens. En spruitjes. Vinden ze niet lekker? De ene vindt ze wel lekker en de andere niet. Net mensen. Nee, zijn spruitjes vies? Nou ja zeg. Dit zijn onze vaste bewoners. Deze kunnen allemaal door voornamelijk hun leeftijd of gezondheidsproblemen niet meer herplaatst worden. Dus die mogen mooi hun pensioen bij ons verblijven. En hoe kom je aan al die cavia's? Bijna iedereen wordt hier gebracht. Heel soms worden ze ook door de dierenambulance gebracht als ze ergens gedumpt zijn. Maar gelukkig worden bijna alle cavia's gewoon door hun oude baasjes bij ons afgestaan. Omdat ze er om wat voor reden dan niet meer voor kunnen of willen zorgen. Aan het schoonmaken, dus het is een beetje een chaos. Maar ja, als je het schoon wil hebben, moet dat eerst een beetje een troepje worden. Ze kennen goed eten, maar ze kennen niet goed poepen. Ja, alles wat erin gaat, komt er helaas ook weer uit. Ai. Ja, lieve pluizenbol. Waar is deze punker? Dit is Danone. En Danone is inderdaad een mooie langhaar. Dus haar vacht heeft best wel wat verzorging nodig. Wat een schatje. Ja, het is echt een heerlijk pluisje. Het was een groep en daar zijn er 46 bij bijgeboren. Niet van de ene moeder natuurlijk, maar van de hele groep. En dat is zo'n smoeltje, moet je kijken. Dat is toch zo leuk. Dit is nou een paar weken oud. Het wordt zo geboren en het loopt en het heeft haren en het kijkt en het doet. Wat een schatje. Ja, echt een liedje. Hoe oud is het caviadwarp nou? Volgend jaar is het 30 jaar. Ja. Dan gaat mijn leeftijd meetellen, hè? Want mij vervreeg je hoe oud als het best? Ja, 72. Net 72 geworden. Dus tijd voor mij om ermee op te houden. En de jeugd ermee door te laten gaan. Ik ben hier 11 jaar geleden begonnen met mijn stage. En toen, 7 jaar geleden ben ik hier fulltime begonnen. En nu ben ik hier eigenlijk niet meer weg te slaan. Ja, want bist een beetje de toekomst van dit cavia-dorp? Dat is wel het plan, inderdaad. Dat in de toekomst dat ik dit ga overnemen, dat lijkt me heel leuk om te doen. Ik vind het een hele eer om Sylvia daarin te mogen opvolgen. Doet het prima. Doet heel goed. Het is net zo gek. Ja, want dat moest wel wezen. Ja, zeker. Zeker weten. Je moet gek zijn om dit te doen, anders doe je het niet. Ik vind het communicatieve van cavia's heel leuk. Ze zijn heel vocaal, vooral als ze eenmaal je gewoontes herkennen en je ritme doorhebben. Ja, want het zijn wel echte klessenbessen, hè? Zeker, ja, daar zijn ze wel heel goed in. Het zijn gezellige kwebbels. Ja, jij lust wel een spruitje. Jij ook? Lust jij ook spruitje? Lust jij ook spruitje? Kom maar. Ja, jij lust ook spruitje. Jongens, je moet even delen. Er is niet zoveel. We kunnen aan heel weinig groenten komen tegenwoordig. Dat is heel jammer. Dus we zoeken eigenlijk nog een groenteboer die zegt van... ik heb nog zoveel staan dat ik niet kwijt wil. Dus mocht er een groenteboer zijn, we houden ons aanbevolen.